Asielminister Marjolein Faber had weigeren om 4 verliezensaanvragen te ondertekenen. Het gaat om mensen die haar vrijwillig inzet hebben voor asielzoekers. Dit zorgen voor een soort discussie en leelkens. Zei ik bij Marielle Nijland, die het jarenlang taalles had in het AZC in Burgum. En daar heb ik ontzettend leuke ervaringen mee gehad, hele leuke gesprekken. En dat levert gewoon hele mooie contacten op. En voor die mensen is het ook fijn. Er is een beetje aandacht van iemand anders. Even uit die sfeer van het AZC vandaan. Het is geweldig. Dus vandaar dat ik dit toch wel ontzettend kwalijk vind dat dit gebeurd is. Dat zij mevrouw Faber, zo ontzettend halsstarrig geweest is in dat niet willen ondertekenen. Ook geen excuses er niet voor aanbieden. Ik vind het werkelijk te zot voor woorden. Pieter Haan, die het verleden jaar zijn lintje weigeren, is echt net te spreken over de kwestie. In haar positie jet ze dat net te doen. Zij had een positie dat ze voor alle Nederlanders is en haar eigen mening die jet net erboven te vinden. Dus het is een slechte actie van haar en als bewindvoerder jet dat net. Daar moet je afstand van nemen, je moet onafhankelijk optreden. Moeilijker is het echt net en we moeten het echt net moeilijk hoe doen met discussies in de Tweede Kamer. Het weer gewoon fout. Opvallend is dat de alroende dagen het vrijwilligersaantal in de vluchtelingensector toename is. Ik vind het een prachtig mooi bericht dat dat het eigenlijk het aantal verdubbeld is wat ze anders krijgen op zulke dagen. Ik vind het mooi. Het geeft toch ook een signaal af naar de samenleving van we zijn er wel voor jullie.